kleurt helemaal zwart. En dat, ja, dat is echt houtskool. Ik zie hier echt een verhaal in. Ja, de kuilen hebben verschillende vullingen, verschillende kleuren. Daarvoor zijn ook die kaartjes. Hè. Je ziet rode kaartjes, je ziet witte kaartjes. Nou, de rode kaartjes zijn kuilen met scherfmateriaal, aardewerk uit de periode 1200-1300. Dus dat geeft een indicatie dat er in die periode op deze plek gewoond is. En dat we misschien wel met een boererf uit die tijd te maken hebben. En is dat dan voor jou meteen dat je zegt, oh, dat wist ik niet, of had je dat wel verwacht? Nou, we hadden het wel gehoopt. Hè. Er is een kaart, een beleidskaart, gemeentelijke kaart, waar dus gebieden met een belangrijke archeologische waarde op aangegeven staan. Alleen, ja, of het er zit, daar moeten de proefsleuven uitwijzingen over geven. Er komen zo'n 15 proefsleuven waar de archeologen in kunnen zoeken naar de geschiedenis uit de regio. De scherven uit 1200 zijn een voorbeeld, maar er is meer. Waar mijn collega's daar bezig zijn, daar gaan we dus in de rivierdalvlakte. Dus dan kunnen we misschien ook mogelijk oudere geulen of oudere vechtlopen of andere zaken tegenkomen die totaal afwijkend zijn van wat we hier dus zien. Hoe interessant ook voor de archeoloog, het onderzoek gebeurt niet zomaar. Ja, we zijn volop bezig met de voorbereiding van de verbreding van de N35 op dit gedeelte. En in het kader van die voorbereiding zijn we nu het archeologisch onderzoek aan het uitvoeren om dat gereed te hebben voordat we daadwerkelijk aan de slag gaan. Want dat moet, dat is verplicht? Ja, dat klopt. Daar zijn afspraken over en die zijn vastgelegd in wet en regelgeving. Begin 2017 hoopt Rijkswaterstaat daadwerkelijk met de verbreding te beginnen.